De vuilverbrandingsoven van Wageningen in Ikeri kan nog niet optimaal worden benut. Dit vanwege een tekort aan diesel, zegt districtscommissaris Senrita Gobardan van Ikeri. De oven is in 2018 opgeleverd door president Boutersen en overgedragen aan het ministerie van Regionale Ontwikkeling. Het doel is om het huisvuil op de vuilstortplaats te Wageningen, waar de oven ook staat, te verbranden. De verbrandingsoven kan per keer 150 kilo huisvuil verbranden. Doordat de oven niet optimaal wordt benut, is de vuilstortplaats vol en zorgt ze voor een enorme stankoverlast. Ook de arbeiders van het pompgemaal te Wageningen ondervinden last van deze stank. Daarnaast wordt er in de omgeving gevist. De burgermoeder beaamt dat er sprake is van milieuvervuiling. Samen met haar medewerkers is ze van plan om dit probleem binnen korte tijd op te lossen.